hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als felicitatie naar Liewe en Reino Talsma Oosterbaan. Ze vierden afgelopen maandag hun 25-jarig huwelijk. Komende donderdag wordt Annemarie Meijer geopereerd. Ze krijgt een nieuwe kop in haar rechterarm. Ze is nu bij haar zoon in Wommels. De adresstrookjes liggen achter in de kerk. Ook zullen er bloemen worden gebracht bij Joke Talsma. Zij is vorige week weer thuisgekomen uit het ziekenhuis. De eerste collecte is bestemd voor jong protestant. De tweede collecte bestemd voor de kerk. Sibord Akkerman is de organist. Lector is Japke Gilliam en de voorganger is de heer De Boer uit Snee. Ons intochtslied is lied 139 vers 1, 2 en 14. We zingen dit in de mogelijk staande en we wensen u een gezegende dienst. Ook vandaag klinken hier weer de vertrouwde woorden dat onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot in eeuwigheid en nooit loslaat het werk dat zijn hand begon. En ik mag u groeten met de woorden genade, zij u vrede van God de Vader en Jezus Christus, zijn Zoon. Amen. Vouwen wij de handen, worden wij stil voor God en bidden wij om zijn ontferming.
Barmhartige God, wees hier aanwezig. Gij, roepende, wachtende, wenkende, die uitziet tot wij thuiskomen. Roep ons bij de naam die wij hebben bij u. Heer, onze Heer, ontferm u over ons. Barmhartige God, weet ons te vinden, wij die vaak onvindbaar zijn, verdwaald, verloren, op onze weg door de dagen. Hoor de signalen van ons hart, dat soms leeg is en roept. Houd uw tafel voor ons gereed. Heer, onze Heer, ontferm u over ons. Heer God, laat de heimwee levend in ons blijven. De onrust, houd het kompas van ons leven in beweging. Onze handen tastend en toon ons de vinger, de hand die gij ons toereikt. Heer, onze Heer, ontferm u over ons. Dat vragen wij u in naam van uw Zoon in ons midden, die gekomen is om te zoeken wat verloren was, om mensen terug te brengen tot zichzelf en tot u. God in ons midden, God in ons hart. Amen. En op ons Kyrie mag dan volgen een Gloria vandaag met lied 868, de versen 1 en 2. Lied 868 als Gloria. Vanmorgen ben ik vertrokken uit Bolsward om hier naartoe te komen en niet Sneek. Ik denk, ik zees het maar even. Of steek je hem huis weer verroezen. Het was eerst nylon en toen was het en dat is het nog steeds. Dus, Zuidwanden. Wij hadden, wij hadden dit weekend de kleindochters weer uit van huis. Dat is altijd een feestje, hoewel. Die twee dames die kunnen elkaar ook aardig naar het leven staan. Het zijn net gewone mensen, zeg maar. Maar we hebben er een hoop plezier van. Gisteren fijn weg geweest. Even een dagje met de kinderen op stap. Ze worden steeds ouder. De oudste is bijna 9 jaar. Dat wordt al een echt mensje. Vindt u niet? Dat ze een jaar of 9. Het kinderlijke gaat er een beetje vanaf. Waar blijft de tijd? Maar goed, het zijn hele lieve meisjes, maar zoals ik al zei, ze kunnen elkaar ook best in het leven staan. En als de een wat krijgt, dan wil de ander vaak ook wat. Het is een heel gehakketak.
Gisteren in de auto ook. De een wil een koekje, moet de ander ook een koekje. De een wil een snoepje, wil de ander ook een snoepje. En zo gaat dat de hele dag een beetje door. Dan dacht ik van ja, dat is typisch kinderen, hè? Nou, dacht ik, typisch kinderen, dus typisch menselijk, hè? Als de een wat heeft, dan wil de ander vaak ook wat. Van de week las ik dat de nieuwe iPhone 14 geloof ik, komt uit. En ik weet niet wanneer die uitkomt, maar waarschijnlijk staan ze weer in rijen voor de winkel daarop te wachten. Want ja, waarom moet je nou een iPhone 14 hebben? De gewone telefoon die werkt ook nog steeds. En ik heb inmiddels een oudje, die is 3 jaar oud. En mijn vrouw zegt ook van, ja, moet je niet eens een nieuwe? Want, ja, ik zeg want. Ja, waarom? Het zit een beetje in ons, dat jaloersigheid. En dat gaat soms ook dieper, hè, als we de reacties op Ter Apel zien en lezen, dan is het soms ook van ja, maar die mensen krijgen allemaal zomaar een huis. En wij dan? Hè? Wij kunnen geen huis krijgen, zijn geen huizen. En als er een huis is, wordt het overboden. Iemand anders heeft altijd veel meer geld. En zo gaat het een beetje door in het leven. Er was een filosoof die daar heel goed over nagedacht heeft en die noemde dat mimetische begeerte. Jaloezie, begeerte. Als iemand anders wat heeft, dan moeten wij het ook. En dat heb ik dat ook wel eens. En je betrapt je er zelf wel eens op. En dan denk je, waarom nou? Waarom? Waarom kun je niet gewoon blij zijn met alles wat je hebt? En vaak is dat genoeg. Soms niet, dat weet ik ook. Het wordt minder in ons land. Er zijn steeds meer mensen die heel moeilijk de touwtjes aan elkaar vast kunnen knopen. Maar als ik naar mezelf kijk, dan denk ik, nou jongen, niet zeuren. Je kan het allemaal nog best rondkrijgen. Dus weg met die negatieve gevoelens. Wees blij met wat je hebt. Wees blij, dat komen we ook tegen in met name de evangelielezing van vandaag uit Lucas. Daar, ja, dat stuk lezen we niet, maar het verhaal van de verloren zoon. Dat is ook zoiets van de ene zoon, die kan ook niet blij wezen, zit ook alleen met de morren dat de ander meer krijgt dan de ander. Maar God vraagt ons gewoon om blij te zijn. Blij te zijn met de zegeningen die wij toegeworpen krijgen. Goed, wij zullen straks verder nadenken over de evangelielezing en over wat verloren is gegaan en teruggevonden is. Voordat wij de Bijbel openslaan, willen wij bidden tot God. Laat ons bidden. Eeuwige onze God, voor wij de schrift openen, vragen wij u, kom met uw geest hier in ons midden. Gij, die onderscheid maakt tussen goed en kwaad, maar dat nog niet scheidt van elkaar goed en kwaad. Het kaf laat gij opkomen met het koren. Tezamen, jazeker. En de kinderen van de boze spelen gelijk met de kinderen van uw koninkrijk. O Heer, leer ons toch uw woord, uw evangelie, uw blijde boodschap te verstaan. Want dat woord brengt ons zo dikwijls in verwarring. Open onze oren en open onze ogen, opdat wij ogen krijgen voor de weg. De weg van de blijdschap, de weg die uw Zoon, vlees geworden woord, ons voorging. Om Jezus wil. Amen. Wij lezen de schrift met de lector. Van lezen Exodus 32, de versen 7 tot en met 14. De Heer zei tegen Mozes, ga terug naar beneden, want jouw volk, dat je uit Egypte hebt geleid, misdraagt zich.
Nu al zijn ze afgeweken van de weg die ik hun gewezen heb. Ze hebben een stierenbeeld gemaakt, hebben daarvoor neergeknield, er offers aangebracht en gezegd: Israël, dit is je God die je uit Egypte heeft geleid. De Heer zei verder tegen Mozes: Ik weet hoe onhandelbaar dit volk is. Houd mij niet tegen. Mijn brandende toorn zal hen verteren. Maar uit jou zal ik een groot volk laten voortkomen. Mozes probeerde de Heer, zijn God, milder te stemmen. Wilt u dan uw toorn laten woeden tegen uw eigen volk, Heer, dat u met sterke hand en grote macht uit Egypte hebt bevrijd? Wilt u dat de Egyptenaren zeggen: Hij heeft hen bevrijd om hen in het ongeluk te storten, om hen in het bergland te doden en van de aarde weg te vagen? Wees niet langer toornig en zie ervan af onheil over uw volk te brengen. Denk toch aan uw dienaren Abraham, Isaac en Israël, aan wie u onder ede deze belofte hebt gedaan. Ik zal jullie zoveel nakomelingen geven als er sterren aan de hemel zijn. En het hele gebied waarvan ik gesproken heb, zal ik voor hun voor altijd in bezit geven. Toen zag de Heer ervan af zijn volk te treffen met het onheil waarmee hij gedreigd had. Dus jongen, lied 106, vers 2, 8 en 10. Tollenaars en zondaars kwamen hem opzoeken om naar hem te luisteren. Maar zowel de fariseeën als de schriftgeleerden zeiden morren tegen elkaar: die man ontvangt zondaars en eet met hen. Jezus vertelde hun toen deze gelijkenis. Als iemand van u 100 schapen heeft, waarvan er 1 verloren is geraakt,
laat hij dan niet de 99 anderen in de woestijn achter om naar het verdwaalde dier op zoek te gaan tot hij het gevonden heeft? En als hij het gevonden heeft, dan legt hij het vol vreugde op zijn schouders en gaat hij naar huis. Daar roept hij zijn vrienden en buren bijeen en zegt tegen hen: deel in mijn vreugde, want ik heb het schaap gevonden dat verdwaald is. Ik zeg u, zo zal er in de hemel meer vreugde zijn over 1 zondaar die tot inkeer komt, dan over 99 rechtvaardigen die geen inkeer nodig hebben. En als een vrouw 10 drachmen heeft en er 1 verliest, steekt ze toch de lamp aan, veegt het hele huis schoon en zoekt ze alles af dat ze het muntstok gevonden heeft. En als ze het gevonden heeft, roept ze haar vriendinnen en buren bijeen en zegt: deel in mijn vreugde, want ik heb de drachmen gevonden die ik kwijt was. Zo zeg ik u, heerst er ook vreugde onder de engelen van God over 1 zondaar die tot inkeer komt. Jongen, lied 23b, alle 4 versjes. Na de overdenking is er een moment van stilte en daarna zingen we lied 97, vers 1 en 5. Lied 97, vers 1 en 5 na de overdenking. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, lieve mensen, schandalig. Schandalig, zeiden de fariseeën en de andere wetgeleerden tegen elkaar.
Het is een schande. Want er kwamen allerlei mensen naar Jezus luisteren. Allerlei mensen die niet volgens de regels van eer en fatsoen leefden. Bijvoorbeeld de tollenaars. De tollenaars die als handlangers van de Romeinse bezetter werden veracht en gemeden. En allerlei andere randfiguren uit de maatschappij. Daklozen, verslaafden, zieken, uitgestotenen. Juist deze mensen die uitgekotst waren door de maatschappij, die wilden graag luisteren naar het woord van de Heer. Die wilden graag het woord van Jezus komen horen. Maar de wetgeleerden morden. Ze waren als het ware jaloers. Ze morden, je gaat toch niet met zulke mensen om? Laat staan dat je met zulke mensen gaat eten, tezamen aan één tafel gaat zitten. Och, wat hadden die wetgeleerden het toch erg. Zou je denken, als je ze hoort. Het verloren schaap, de verloren penning. En daarna volgt nog een derde gelijkenis, namelijk die van de verloren zoon. Verloren raken en dan toch nog gevonden worden. Met de nadruk meestal op de goede afloop. Het zijn vaak verhalen met een happy end, verhalen die we graag horen. Verhalen ook zoals Karel Eijkman ze vertelde. Karel Eijkman die afgelopen week ook van ons heen gegaan is. Verhalen met een happy end. Daar worden we blij van. Daar worden we gelukkig van. Deze vaak wat zoetige beeldverhalen doen je gemakkelijk vergeten hoe anders Jezus deze verhalen eigenlijk bedoeld heeft. Want hij heeft ze niet bedoeld als zoetsappige verhaaltjes om altijd maar tot een gelukkig einde te komen. Het is trouwens maar de vraag of het wel gaat over dat verloren schaap. Of het wel gaat over die verloren penning. En of het wel gaat juist om die verloren zoon. Staat niet eerder centraal de herder? De herder die op zoek gaat. Of de vrouw die verloren heeft en op zoek gaat. Of de vader die zijn zoon verloren heeft en op uitkijk staat en hem zo graag weer wil binnenhalen. Hoe romantisch je dat bladende lammetje ook voorstelt. En hoe dramatisch de ommekeer en het zelfgesprek van die verloren zoon ook opgevat kunnen worden. De verloren penning heeft niets dat bepaalde gevoelens bij ons opwekt. Behalve dan misschien een zekere hebberigheid. En dus is het meer waarschijnlijk dat de zoekende herder, de zorgelijke vrouw en de afwachtende vader het gemeenschappelijke uitgangspunt vormen voor het goed begrijpen van deze gelijkenissen. Jezus vertelt over verloren gaan, over jezelf verloren voelen. Mensen kunnen zich verloren weten, zich helemaal alleen weten en dat is voor de meeste mensen iets om voor te huiveren. Zo had ik kennis aan een oudere heer die heel veel vrienden en bekenden had, ontelbaar. En die toch iedere keer weer zei, als ik op bezoek kwam, ik ben sinds het overlijden van mijn vrouw zo alleen. En ik vond het zo moeilijk te begrijpen. Want elke dag kreeg hij bijna bezoek, elke dag belde er wel iemand. En als er niemand kwam of belde, dan
het zelf. En toch, iedere keer als ik op bezoek kwam, ik voel mij zo alleen. En het is natuurlijk ook zo, de mens is niet bedoeld om alleen te zijn. God heeft hem een vrouw geschapen, in ieder geval een mens naast een andere mens, opdat hij niet alleen zou zijn. En als je zo lang samen bent geweest met een partner en die valt weg, dan moet dat inderdaad een hopeloos gevoel van eenzaamheid zijn. Alleen is maar alleen. En die gevoelens kunnen heel moeilijk weggepoetst worden. Alleen is maar alleen. Soms zijn mensen vastgelopen met zichzelf of met anderen. Soms voelen mensen zich verloren en totaal eenzaam. Voor iemand die gelooft, misschien het gevoel van slecht zijn of het niet waard zijn. Hoe dan ook, dat gevoel van verloren zijn, ik moet het helemaal alleen doen. Ik heb niemand meer behalve mezelf. Dat is soms zo akelig dicht op de voorgrond. Tegenover die ervaringen van je verloren voelen, plaatst Jezus niet de bekende en de goed bedoelde dooddoener van, ja maar God is er toch? God is er altijd, je kunt op hem vertrouwen en je bent toch als gelovige nooit alleen. Nee, Jezus leidt de aandacht van de luisteraar af van zichzelf en laat weten, jij voelt je verloren, let op, daar is de verliezer. Hij, met hoofdletter, ontkent onze gevoelens en ervaringen van verloren zijn niet. Maar zijn woorden willen ons uittillen boven onze soms trieste gevoelens van zelfmedelijden en vastlopen met jezelf. Jezus spreekt erover dat de mens verloren kan gaan. En dat, lieve mensen, is niet iets om je voor te schamen of iets om over te zwijgen. God voelt zich verantwoordelijk voor jouw verloren gaan. Er is iemand die naar mensen toekomt en hij wil zijn schouders eronder zetten of met een lantaarn op zoek gaan. Want hij wil niet dat een schaap aan zijn lot wordt overgelaten of dat een munt zomaar zou verdwijnen. De zoekende herder en de zorgelijke vrouw zijn beeld van Gods bewogenheid. Gods altijd aanwezige bewogenheid om mensen. Daar komt bij in de verhalen nog een opmerking over de blijdschap in de hemel, over die ene die zich laat vinden. En die blijdschap over die ene is groter dan over de 99 die er al denken te zijn. Zou de herder misschien daar die 99 vrome gelovigen aan hun lot overlaten, zodat ook zij eens weten wat het is om je verloren te voelen. Je van God en mensen verlaten te weten en te leren beseffen, ik moet net als ieder ander mens in beweging komen, in beweging naar God toe. De knusheid van die kudde kan ook een gevaar zijn. Een gevaar namelijk dat je gaat denken dat je er al bent. Dat je al bent waar je moet wezen. Dat je alles al hebt gedaan wat je zou kunnen doen. Zo is het niet. Zo is het niet met die wetgeleerden. En zo is het ook niet met ons. En ook naar het tweede gelijkenisverhaal wordt verteld, zoals de zoekende vrouw blij is over het vinden van de verloren munt, zo groot is de blijdschap over één die zich omkeert en zich in beweging zet naar God toe. Het meer
van de blijdschap vindt zijn oorsprong in het verlies van God, waarin hij niet kan en niet wil berusten. Iemand is op zoek naar mij. Iemand is op zoek naar u. Omdat hij mij of u verloren heeft. En als ik mij verloren weet en mij laat vinden, overstijgt de blijdschap over mij elke verwachting. Wat nu opvalt is het feit dat beide gelijkenisverhalen openen met een vraag. Een zogenoemde retorische vraag. Je kan maar één antwoord geven. Jezus gaat in op de kritiek over zijn omgang met tollenaren en zondaren. Die kritiek komt van de kant van de wetgeleerden. Degene, die de dienst uitmaakten in Jezus' dagen. En nu probeert hij hen vragenderwijs te overtuigen van het inzicht dat God zich om mensen bekommert en gekomen is om te zoeken wat verloren dreigt te gaan. En Jezus formuleert de vragen zo dat je eigenlijk alleen maar kan antwoorden met ja. Natuurlijk wil niemand dat zomaar een schaap uit jouw kudde verloren gaat. En natuurlijk wil niemand dat een kostbare munt zomaar wegrolt. Je kan alleen maar antwoorden met ja. Vragenderwijs probeert Jezus zijn critici ervan overtuigen dat de beeldspraak die hij gebruikt beter Gods werkelijkheid weergeeft dan de opvattingen van die wetgeleerden, die denken de waarheid in pacht te hebben. Nee, je kan niet anders dan ja antwoorden op de vraag van Jezus. Je kan niet anders dan ja antwoorden op Gods beweging naar jou toe. Wat ook opvalt is dat er niet speciaal gesproken wordt over bekering en de voorwaarden waaraan zo'n echte bekering zou moeten voldoen. Ook bepaalde gewenste en verwachte uitingen van de kant van de zondaar tegenover God komen hier niet ter sprake. Jezus spreekt over het gevonden worden en Gods enorme blijdschap hierover, zonder aan te geven hoe die bekering, die omkering plaatsvindt. Misschien, lieve mensen, hebben wij dan toch daarvoor die derde gelijkenis nodig. Want in de twee gelijkenissen die wij gelezen hebben, gaat het om een verloren dier en een verloren munt. Misschien past het dan niet goed om van bekering te spreken. In de derde gelijkenis daarentegen gaat het over een vader en een zoon. Of eigenlijk twee zonen. Het gaat over mensen. En dan is het misschien wat makkelijker te begrijpen. En het is de mens gegeven over zichzelf na te denken. Bij dieren en dingen is dat allemaal wat ingewikkelder, zou je kunnen zeggen. Maar een mens kan en moet toch zelf nadenken. Iemand die zich verloren voelt, kan tot zichzelf komen en beseffen, ik ben mezelf kwijt. En dat niet alleen, ik ben ook de ander kwijt. Een mens kan nadenken over zichzelf, over wie hij is, of wie zij is, of wat hij of zij is. Ook kunnen u en ik opstaan en naar de ander toe gaan en zeggen, jij was me kwijt, maar hier ben ik weer. Mensen hebben die mogelijkheden gekregen van God om tot zichzelf te komen, om op te staan en om te keren, te bekeren. Mensen hebben ook gevoelens. Het gaat goed met mij, of het gaat juist niet goed met mij. Of
wat ben ik toch moederziel alleen. Want op sommige momenten in je leven kun je weten dat je dreigt verloren te gaan. Dan, op dat moment, kun je nadenken en in actie komen. Je kunt iets doen, je kunt iets zeggen, je kunt opstaan. Opstaan en naar God gaan en zeggen, ik was verloren, maar hier ben ik weer. En op zo'n moment blijkt dat God als verliezer, want God heeft jou immers verloren, al op de uitkijk staat. Hij staat je op te wachten. En hij zet zich in beweging naar jou toe. En hij wil als het ware naar je toe rennen en je omarmen. De weg van de zoon naar de vader loopt uit op de weg van de vader naar zijn kind. Dat wil zeggen de beweging van God naar een mens die weet, in diepste zin hoor ik bij hem. Want hij is en hij blijft altijd voor mij de Vader. Als dan de mens met al zijn verontschuldigingen, zijn gestamel en zijn gestotter bij God komt, gaat God daar helemaal niet op in. Want God antwoordt al voordat jij je uitput in schuldbelijdenissen. Door zijn omarming herstelt hij de goede verhouding en zet recht wat scheef was gegroeid. Maar lieve mensen, is dat niet al te gemakkelijk? Heb je als gelovige niet iets nodig als een diep gevoel van kleinheid, van nietigheid tegenover die grootste God? Jezus kende deze kritiek en uit zijn gelijkenissen blijkt steeds weer dat hij verzoening en vergeving anders onder woorden brengt dan wij gelovigen vaak gewend zijn. Een mens kan volkomen van zichzelf, van God en van de ander vervreemden en zo verloren gaan. Maar God kan en wil dat nooit verdragen. Gods bewegen naar jou toe, naar ons, betekent dat vergeving. Alsof God zegt, ik kan niet zonder jou. Hij zegt als eerste, ik kan niet zonder jou. Deze woorden zijn precies wat een verloren mens ervaart. Vader, ik ga heen, ik kan niet leven zonder jou. En dan ervaart God jouw aanwezigheid bij het als dit kind was levend, of dit kind was dood en is levend geworden. Ik was het kind kwijt en ik heb het weer gevonden. Dan ineens is God van verliezer vinder geworden en hij geniet. En wat dan alleen nog past, is feest vieren. Amen.
zijn gekomen aan de dienst der gebeden en gaven. Wij willen God danken. Wij willen voorbeden doen. Er zou ruimte zijn voor stilgebed en we besluiten met het Onze Vader. Laat ons bidden. Goede God, wij danken u, Heer, dat wij hier bijeen mochten komen. In vrijheid en vriendschap. En dat met blijdschap. Blijdschap om uw goede boodschap die weer mocht klinken. Met blijdschap van God die ons altijd weer wil vinden. Wij danken u voor al uw zegeningen. In onze dagelijkse bezigheden. In onze onderlinge contacten. En onze plannen voor morgen. Heer God, wij danken u dat u ons nabij wilt zijn als de Vader die naar ons omziet, naar ons uitziet en die zich liefdevol ontfermt en met zijn liefde ons draagt, altijd weer, dag aan dag. Als de Vader die met zijn bescherming ons omringt en die ons ook inspireert en corrigeert. Als de Vader die met zijn hand ons leidt en de weg ten leven wijst. Heer God, wij danken u voor uw onvoorwaardelijke liefde. Zelfs als wij afdwalen en zelfs als wij een andere weg kiezen. Wij danken u voor de open armen waarmee u ons altijd weer tegemoet treedt. Als wij het spoor bijster zijn en u zoeken. Laat in al wat wij doen en wat wij zeggen iets van diezelfde onvoorwaardelijke liefde zichtbaar worden. En laat ons genade vinden in elkaars ogen. Het is uw kracht, o God, dat gij een God van zwakken zijt. Een God die onze zwakheid deelt en zo ons hart versterkt. Heer God, wij bidden voor wie moeten vluchten uit hun eigen land. Laten wij er zijn voor hen. Wij bidden voor wie in ons land het moeilijk hebben. Laten wij er zijn voor hen. Wij bidden voor wie ziek zijn, eenzaam of alleen of verloren. Laten wij er zijn voor hen. Wees gij God de kracht van allen die zich zwak voelen en aangewezen zijn op hulp van anderen. Allen die weinig meer kunnen, omdat ze te oud zijn, te moe of te ziek. Allen die zich pijnlijk stoten aan de grenzen van hun mogelijkheden. Mensen die in de put zitten of in de war zijn geraakt. Al die gekneusde kinderen van u. Heer God, er zijn er zoveel mensen die wij in ons hart meedragen, zoveel dingen die wij in ons hart bewaren. En waarover wij niet hardop kunnen of willen spreken. En het is daarom dat wij het in stilte aan u voorleggen. En als wij geen woorden meer weten te vinden, weten wij de woorden die uw Zoon ons leerde. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan zal er nu gelegenheid zijn uw gaven te geven en na de collecte zingen we dan ons slotlied, zo mogelijk staande, lied 416 de versen. Alle 4 de versen, lied 416
na de inzameling. Ga dan met God en met zijn zegen. De Heer zegen u en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij genadig. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u allen zijn vrede.